welkom bij Moelen met Pelt. Parkstatters zoeken voor immer die gaat de meldenhand. Zijn dus naar Kerkhof gekomen en weer zit hij aan de tiek. Raoul, Ja. wat chic om dichtheid te zien, man. Dag Frits. Dat is alweer een tientje geleden. Ja, dat is zeker een tientje geleden. Oh, zullen we eens even zetten? Ik ga nu van alles te vragen. Wat drinkt ze? Doe maar koffie met de Elsje. Oké. Christel mag een glas koffie en een Elske. Toch mag het water. Ja, lekker. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Raoul Dekkers. Kerkruitser. Ja. Onderwijsman. Vastelovensgek. Centrummanager. Yes. Schön om dich te spreken. Ja, dankjewel. Ik zie nog het griezende slopen, dus de best ook niet meer... De jongste ben ik ook niet meer. De best ook niet meer de jongste, nee. maar ook nog lang niet de oudste. Nee, zeker maar we niet. beginnen even bij de aanvang. Ja. Waar stond het weegje van Raoul? Het wiegje van Raoul stond in eerste instantie hij in het spitaal. Daar ben ik geboren. En daar zijn we redelijk vlot toen naar Schaasberg gegaan. Want we woonden in Schaasberg. Nee. Ja. We hadden jarenlang in Schaasberg gewoond. En zijn uiteindelijk in 1995 zijn we richting Kerkhof verhuisd. Want dat zo is er al jaren aan te komen. Alleen houden de papa en mama nog immer net het juiste woonhuis gevonden, zeg maar. Maar uiteindelijk zijn ze overstag gegaan en zijn ze naar de Onze Lieve Vrouwenstraat gegaan. En toen zijn we met moeten verhuizen. Ja. En dat had dus geen wintereieren gelakt. Nee, Zeker niet. Nee. Want ze in zo'n weegje ligt, dan stond ze boven de weeg van, oh, kijk eens wat een lekker manneke. Ja, dat klopt, die klingen dikke. Klingen dikke. Maar er staat in een man boven dich goedkeurend te kijken, dat is er Arno Dekkers. Ja. En een man die speelde een rol in het openbare leven. Daar ben ze eigenlijk al vuur bestemd, of? Ja, ik denk het wel, Frits. Ja, weet je, du hast het net voor de uitzoeken. En dan kies ik papa en mam en welke rol dat de papa en mama bepalen. Uiteindelijk denk ik ook wel ergens diegene en wat ze uit zou kennen komen. Ja, en dat geluk, of ongeluk met name in de eerste jaren, dat had ik wel ervaren. Ja. Want er is altijd, hoe linksom of rechtsom, er is immer de zoon van. Ja. Ja, ik ken het. Ja, het gaat op een gegeven moment over, kan ik je ook vertellen. Ja, dat is al. Maar dat is zelf ook een oude lolly in het werden. Maar dank je, Frits. Het einde van de uitzending. Wat me opvalt, dat is, du bent ook echt een beetje in de voetspoor van de pap getrokken. Dan had ze Michel, dem ken ik, die jongste broer. Ja. Dat is meer de commerciële man, dat is meer opa Dekkers nog gegaan. En dan had ze nog een schwester. Ja. En wie zit het met hem? Ja, de schwester is bij ons eigenlijk een beetje de deugd in het midden. Suzanne is 2,5 jaar jonger dan ik. En Michel is nog iets jonger. Maar Suzanne is een beetje de mam, de rust, overpeinzen, denken. Maar vooral niet op de voorgrond. Dus wat dat betreft zijn 4 als jongen wel het meer op de voorgrond en op pap. Maar het is een veel gehoorde dingen. Dat, nu niet meer zo, maar in het begin, zo nog een zwaster? Nee, was ik nooit van, maar dat is het, Suzanne. Dus we zijn met z'n drietjes heen. Oké, van Schaasberg naar Kerkhof, school, jeugd, dat is allemaal... Fantastisch. Ohne mobiele telefoon, heemkomen de oude kleier aan, naar heemkomen, zeg maar, de lampjes aangongen van de straatverlichting. Dat is ons jeugd geweest. We gaan eigenlijk alles kennen, lossen en doen wat voor woorden. En hand door enorm van genoten. Met de kinderen spelen, boezen. Tot op een gegeven moment dat ze dan het ouderwets, en dan gaan ze zelf die dingen bepalen. Ja. Maar de was wel op de jonge leeftijd al een beetje zo'n snaak, met het hoogste woord. Nee, helemaal niet. Ik word echt gewoon redelijk rustig. Ik weet dat we met de jongen... Ja, ik ben nu zo hard op staan, redelijk rustig. Ik word geen vervelende. Ik word niet van hoge tonen en nee. Het wordt gewoon eigenlijk een schoolvoorbeeld. Oké, oninteressant. Ja, wanneer ik naar de foto's kijk, denk ik met de kleierkeuze en de sandaaltjes, wat ze dan nou... Nee, eigenlijk prima. Dat wordt bij ons ook net zo. Alleen als ik het ouder werd...
Ja, dan ga je op een gegeven moment geen dingen ontdekken. Begint ze moeilijk te krijgen. Ja. Maar de geest op een gegeven moment een keuze maken. Wat wil ik werden? Ook Ja. door weer die vuurbestemming onderwijs. Ja, De geest. is wel een dingetje geweest. De mensen op een gegeven moment, zo is ik op 6 ateneum. Ik ga om 5 ateneum gedoubleerd toen. 6 ateneum en ik was begot niet wat ik moet, wat ik gaan moet. En zowel de pap als de mam die zo zijn in het onderwijs. Dus toen dacht ik, nou ja, doe maar hè. Pabo, prima, wat is dat in hele? Nog beter, want dan hoef ik geen niet voet. Alles kort bij. Ja, en door had er pap toen wel van gezegd van vriend. Nee, dat vond ik echt niet goed. Hij had toch gezegd, weet je, vroeger noemen ze er hotvurig af, hè, zo wie de pap dat immer zei. Maar nu zitten, de kan geen carrière maken, de verdienst veel te weinig. Wat overigens tegenwoordig helemaal niet meer zo is. Maar ja, ik ben dat wel gaan doen en door had ik wel echt mijn dingen, vooral in de praktijk. De studie gaat minder, maar de praktijk was fantastisch. En dan gruit ze door nog iets van ik ga de kleuters gehad, ik ga groep 8 gehad, ik ben nog, ziet je de directeur inval geweest. Ja, totdat het onderwijsjasje niet meer paste. Want er has ook wel, ben ik toch wel een sprook dat ze van die periodes houdt dat ze zegt, nou, eigenlijk beviel het me helemaal niet meer dat onderwijs. Ja, maar dat is het gevecht met het systeem. En wanneer ze het gevecht met het systeem aangeeft, dan weet ze aan de vuurkant dat systeem, daar is ze nooit van winnen. En dan moet ze door eigenlijk wel ja, uiteindelijk de leerling uitstrekken om te zeggen van ja, dan moet ik toch echt wel kijken nog het anders. Ja, dan had ze het over de strakke programma's. Ja, ik noem het lesgeven van hoe de Excel-bestandjes. Want er moet zoveel leerlingen zoveel FTE en ik snap dat wel. Maar ik denk dat de maatschappij van u echt wel gaat angst vroegt wie 20 jaar geleden. Ja. Want uiteindelijk wint ze kieks naar het onderwijs. Daar is zeker nu wel gaat veranderd. Maar echt, denk ik, vroeger zat ze in de bankjes. Nu zit ze nog allemaal in de bankjes. Wanneer ze op leerpleinen wil gaan werken, dan is het allemaal eng en spannend. Wanneer ze de kinderen los wil lossen. Er zitten toch echt nog wel genoeg raakvlakken met vroeger. Ja. En daar word ik uiteindelijk, dat ik dacht, ja, dat wil ik gewoon niet meer. Ik ging ook niet meer verder. Vastelovend. Ja. Ja, dat is een gekend Met vastelovend gek Ja. met de paplepel. Ja. Maar daar had ze het ook echt van Kings af aan intens Ja. beleefd? Of dacht ze eerst van ja, wat een flauwekul ermee? Nee, ik ga vastelovend had eigenlijk wel immer met stip op ingestangen, met in de opzoek gegaan. Ja, uiteindelijk ben ze zelf al ooit genoeg bij ze op stap te gaan. Dan gingen we op stap en dan kwam ze sowieso in Kerkgodsreed. Maar de geest ook verhuizen ons nog hele en de verzinnen ze in Maastricht geweest. Maar ja, uiteindelijk is het gewoon de vastelovend voor ons, zo wie 4 ze kennen, waar 4 met groot zijn geworden. Hij in de slagboom overigens. Ja, is het chance wat is eigenlijk. Ja, en hij voor een duur eigenlijk. Hè. Hij Ja, precies. De best zo heen, maar je op de maat hast door het zich. En dan belt op een gegeven moment de president. Nou, dat ben ik niet. Ik kom met een vriend heen en in die tijd werkte ik ook nog in Heerlen. Ik werkte op school. En ik werkte in Heerlen in Café de Wereld toen. Wat ik een prachtige periode had gevonden. Maar op de vrijdag kom ik heen en zo is ze Veerman van de Raad van 11. Veerman? Veerman, sterk. En mijn papa en mam. En normaal doen we 4 op vrijdag. We moeten voor hem 4 op 3 of 4 moeten we dan gehouden. En dan gaan we voor ons drinken. En dat ging niet terug de dag. Dus ik had helemaal nooit gesnapt waarom dat niet wordt. Bis dat het moment wordt dat die Ludo zo is. En toen, ja, ze kunst met de jongen naar Kaal. En ik zei, jongens, ik moet zo gaan, hè. Dat is tijd. Nee, zit er Bert van der Weijer toen. Weet je waarom hij zijn? Ik zei, meneer van der Weijer, ik ga geen enkel idee. Ik neem aan voor de atletiek halen met haar pap, weet je wel. Nee, zitten voor zijn verdienheid. Toen dacht ik, oh, nee. Ik zei, nee. Ik zei, komt u er nu aan mij als stadsprins vragen? Ja. En dan had ik direct, ja, is wel een geheim, hè. Ik ga toen nergens aan. Ik ga gezegd, nee, dat wil ik niet. En ik werk het in Heerlen en ik kom al in Heerlen. Voorkomen dan enge dagen samen met klonen trekken waar voor immer hij op te komen voor kijken. Maar in eerste instantie dacht ik, dat wil ik niet. Walter Sterk, was toen vicepresident. Die zo is door en die zei, jong, ik kom dich morgen halen. En dan vertel ik dich even, neem ik dich met. Ja goed, weet je, en de geeste voet.
heen en ik vergeet zich nooit, ik ga nog lossen zitten. Ik dacht, nu moet ik echt gaan drinken. Dus eet een paar beer en dat wordt zo. Dat Inge zei, wat is in de hand? Maar ja, de wist niet wat ik even kon. Nee. En de dag daarna is er Walter mij komen halen. En toen zijn we nou een niet nader te noemen plaats in Valkenburg zijn we gevaren. Hebben we een paar gedronken, die had ik verteld wat allemaal passeert precies. En in dat gesprek had ik gezegd, ja, waarom dit? Tuurlijk, ik wil het fantastisch, want stiekem is het ergens ook wel in de droom. Om dat te weten. Ja. En dan, dan weet ze dat, ja, Frits, dat is een van de beste keuzes ooit. Dus dat wordt fantastisch. Vergon tegelijk nog eens even op wie wat dat voor een carrière gebracht had. Nu even naar muziek, helemaal geen carnavalsmuziek, Pearl Jam. Ja, nou, du stelt me de vraag, wat is nou voor dich de muziek die in die leven waar je het ze betekend had? Ik had niet gezegd, ik geloof 1001 plaatjes en wat zouden we zeggen, knoop doorhakken, dat is hem. En dan kun je toch, denk ik, bij Pearl Jam. Dat is wel ergens een kentering geweest in mijn leven, dat ik dacht, weet je, wanneer ze het huis over eigen keuzes maken, wanneer ze eigen muzieksmaak ontwikkelen, dat was wel al begonnen, maar daar is eigenlijk alles ingezet waarvan ik, wat ze zichzelf eigenlijk eens werden. Wat ze eens zeggen van, ja, ik hoef niet meer dat ze doen wat de papa en de mam van mij vragen. Ik ben nu 15, ik gun voetballen, dat vond mijn papa niet zo heel leuk. Ik luister naar verschrikkelijke muziek in de ogen van de papa en de mam. Toen ging naar festivals, Pinkpop, ja, daar had ik Pearl Jam iets keer live gezien in 91. Ja, ongekend. En vandaar had ik gezegd, weet je, ja, nu mag je er zijn. En dat is wel, ja, misschien is dat ook wel een van de dingen die we ook op school houden. Weet je mag er zijn, we zijn er voor jou en samen zijn we de wereld. En daar ben ik misschien wel ook, dat is prima wat ze deed. En dat die muziek anders is ook goed. Dus je moet gewoon, moet jasje hebben. En Pearl Jam is wel, ja, is een van die dingetjes. Black, we gaan eens even luisteren. Ja, er was veelvuldig. Het is wat ik betreft, denk ik, dan begonnen met het printshop, het officiële. Ja. Maar daarna is een ganse riedel erin aangekomen. Ja, ik ben eigenlijk toch nog niet meer gestopt. Ik ben in 2000 ben ik stadsprins geweest. En ja, joh, weet je, daar gaat een ganse andere wereld voor dich op. Want je gaat carnaval, de vastelovend, echt van een ander zie je. Dus ziet wat een rood van 11 deed, wat het zo een fest deed, het regiment, op de Prinsenrood. Allemaal jongens die zelf misschien nooit gekozen hadden voor het Prinsenschap. Maar ja, dat kun je in één keer in zo'n vereinsred. En wat deed hij daar? Nou, dat deed het met de proclamatie, dat deed het met het klonen trekken. En dus zit zo in die vastelovens mullen. Dat Verdaan gezegd, nou dat vind ik leuk. Dus ik ging presenteren, ik ging met organiseren. Ik denk dat ik de eerste 11 jaar alleen maar vastelovend hou, met toneel. Dus ik word nooit heen. Achteraf zijn dat wel dingen dat ze denken, dat had ze misschien slauwer moeten doen, maar ook daarin moet ze ontwikkelen. Maar ik word eigenlijk ieder avond voet. Het wordt toneel en vergaderen voor de vastelovend. En dan ging het over organisatie, voor de kindercommissie en dan van met van de grond kunnen helpen en mogen helpen. Die staat nu fantastisch. Ja, de werd wel echt een bühnebeeld. En dat is eigenlijk gewoon dat vanzelfsprekend. En ondertussen, 25 jaar speler, nog immer. Er zijn nu wel andere die organiseren, maar ik presenteer nog immer. Het lijkt toch ook geen windeieren, want ik vind het leuk om te doen. Het geeft me afkloppen, nog immer goed af. En doordat mag ze ook een hoofd andere dingen doen. Want dat is natuurlijk ook wel het maatschappelijke stukje van die vastelovend. Want in één keer werd ze bekend, nu zien dat ze makkelijk kan smoelen. En die vragen zich dan eens, wil ze een schet presenteren, wil ze een avond bij de harmonie komen doen, wil ze dat en zo. En alles voor de gemeenschap, hè. Dus meer dan die windeieren is vooral genoeg
het vrije gevoel was ze eraan overhelst dat ze die rol speelt. Ja. Nu zouden we nog kunnen denken dat het hij hem gaat. Nee, want dat is een discussie helemaal eens. Wat vreugd zit ik voor zijn optred? Nou ja, het zit binnen Van Indig, dus toen helpen ze een verein en dan kiezen een soort onkostenvergoeding. Maar wanneer ze de geld moet vragen, Frits, dat weet ze zelf. Nee, dat klopt helemaal. Ja. Hey, maar waar we dan wel toch nog even op moeten terugkomen. Onderwijs is verleden tijd, min of meer. Ja. En de best centrummanager, een keer wie ik dat voor de eerste keer zo, ik denk, uitgerekend, hoe dekkersweer dat is. Wie kan het zo lopen? Ja, het toeval besteedt niet. Dat is punt E. Die vacature kwam en toen dacht ik, nou, ik goed getipt door 2 maanden, want ik had hem zelf nog niet gezien. En toen dacht ik, dat is wel leuk, hè. Schrijven. Dus dan had ik een half A4'tje half in het plat en half in het Hollands geschreven. Zo van, hij ben ik. Ik ken de stad, ik wist wat leeft. En ik wil Gerens komen moelen. En van het E kwam het anger. Ik denk dat het voordeel wel is, maar meteen ook het nadeel, dat ze in ieder geval niet onbekend is. Je kunt overal makkelijk naar binnen. Maar dat je veel wat ze eigenlijk met de vastelovend oog houdt, wat ze ook op hun school houdt. Misschien is dat ook wel gewoon van mij. De wils, het betekenen voor de stad. En in deze functie, Frits, dat is de tweede goede keuze. Nee, dat is de derde goede keuze ooit in mijn leven. Wunschloos gelukkig. Ja, ik geloof het. Ohne einde. Dat is wel echt, want je maakt met de horeca aan de slag. Met de ondernemers. Dat wat in zich zit, dat samen de schouwers eronder zetten, zorgen dat het een vaste lovend leeft, zorgen dat een stad gezamenlijk de dingen gaat oppakken. Ja. Om weer sterk te staan, om in ieder geval te lossen zie je weer verzint. Ja. En dat vind ik fantastisch om te doen. En het thuisgrond is ook tevreden met? Uiteraard. Die zijn zo gelukkig met... Nou ja, zeker wel. Zeker. Want we hadden het erover gehad. Hè. Dat kwam mijn tweede goede keuze, beste keuze ooit. Hè. Het Poenima en ons 2 kinderen. We hadden het erover gehad van weet je, dit gaat wel gaan betekenen. Want verkoeten al niet op het terras zitten, ohne dat in mij aankallen van... Raoul, dit, maar de kinderen waren het zaten. Ken je nou iedereen in het dorp? Ik zei, schat, daar kan ik ook niks aan doen. Maar dat is een bekendheid. Maar goed, net van in de vreemde. Maar daar had het Poenima ook van gezegd van, jongen, weet je, dit is een uitgelezen mogelijkheid. En het is aan mij om te zeggen, vandaag niet. Voorzit zij met het gezin, verzint het eerste koffie en drinken. Maar het gaat hang in hang en godzijdank ben ik daar erg vroeg mee dat hij wel het goed werd opgepakt. Ja. Want het is geen van 9 tot 5 baan. Hè. Voor mij is dit gewoon 24/7 de best bereikbaar. De ondernemers of bewoners mij nodig gaan, ze bellen en dan is het aan mij om op te nemen of niet. Maar ga er maar vanuit dat ik... En ergens huurt het ook gewoon bij mij. Want ik vind het leuk om in die verbinding te staan en hem te kijken dat voor jeker in ieder geval door kunnen helpen, waar we kunnen helpen. En samen ervoor te zorgen dat we een chic front werden. Eigenlijk voor iedereen die de kerk ook kunt bezoeken. Vanaf eind juli hebben we natuurlijk het geluk van Limburg in de rode hadden. En dat is wel een dingetje waar we met de hele horeca en de ondernemers echt aan werken om de bezoekers ook echt in de watten te leggen. Dus het is echt voor iedereen een aanrader. Bekijk dat eens. Misschien ook leuk voor u om door te komen. Heerlijk. Gewoon laten we afsluiten met de Elske. Fantastisch. En misschien had ze daar nog een mooie boodschap voor de Parkstad-kijkers bij. Nou ja, weet je, dit ruft natuurlijk eerst je herinneringen aan de papa op. Want daar had mij dat geleerd. De boodschap is, leef vooral die leven. Geniet van ieder moment. En... doe maak er gewoon, zie je. Santé en dankjewel. Santé. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Ik heb Venlo gewerkt, 4,5 jaar hier dag op en neer naar Breda. Half jaar Utrecht, half jaar Almelo. In Almelo is altijd wat te doen. Zo springt het licht op rood en zo springt het licht op groen. We waren inderdaad in dat hotel van Herman Vinkers.